Vandaag laat ik je zien hoe je met één kleur groen die je in huis hebt toch verschillende kleuren groen kunt mengen door de andere kleuren die je in huis hebt te gebruiken. Ik laat het zien aan de hand van de basiskleuren die ik altijd in huis heb. Het is handig om je aan de basiskleuren te houden en dat je niet elke keer andere kleuren koopt, dus andere kleuren blauw koopt, want dan is het veel lastiger om uiteindelijk te onthouden hoe je iets mengt. Nou, je ziet dat ik al de rode heb gedaan, dus ik heb de ultramarijnrood en de crimsonrood heb ik al gedaan. En nu ga ik ook even laten zien hoe ik de citroengeel meng. Dus ik doe een tipje van de citroengeel doe ik in de groen. En dan zie je al dat hij iets feller wordt. Op het moment dat ik er nog net iets meer geel in doe, dan wordt hij wat knalleriger qua kleur. Dus wat feller, hè? Nou, dan ga ik het even weer mengen met wat wit. Dan zie je dat je hier een hele mooie heldere groen krijgt. En dan ook even de onderste kleur met wat wit mengen. En dan zie je dat die wat ja, net iets donkerder is. Ook nog wel een mooie frisse groen. Maar net weer even anders qua tint. En zo zie je dat ik als ik de groen meng met drie andere basiskleuren. Dat ik al zoveel verschillende tinten heb. En daar kun je natuurlijk ook allerlei soorten gradaties in maken. Even een versnelde weergave van de andere kleuren die ik gemengd heb, want anders wordt het wel een heel lang filmpje. En je ziet dat bij de blauwe de kleur groen iets meer naar het blauw neigt. En dat ligt er natuurlijk aan hoeveel blauw je toevoegt. Nu laat ik je ook nog even zien dat je hele mooie pasteltinten kan krijgen door veel meer wit te gebruiken in het groen. De kleuren die je nu ziet, die zijn allemaal toch nog vrij donker. En wat ik vaak merk als mensen een landschap willen schilderen, dat ze snel te donker gaan en eigenlijk vergeten de lichte tonen te schilderen. Dus ik laat even zien met hoeveel wit je eigenlijk nodig hebt om iets ook heel licht te krijgen. Je ziet hè, dat het nog vrij lang donker blijft. Dat je echt heel veel wit nodig hebt om het echt super licht te maken. Ja, het mooie is ook dat je duidelijk kan zien dat bij de blauwige dat die ook wat meer richting het blauw gaat. Dan heb ik al verf op een kwast zitten. En dan zie je hoe overheersend die kleur is. Maar je ziet dat je hele andere soorten tonen krijgt. En natuurlijk kan je ook kijken wat er net tussenin zit. Hè? Dus tussen deze kleur en die kleur zitten natuurlijk ook nog een heleboel kleurschakeringen. Dus je krijgt een hele andere kleur als je met rode mengt of met gele. Dan hou je het meer groen en op het moment dat je met blauw, dan gaat hij toch iets meer al richting de blauwe kant. En met bruin wordt hij iets matter van kleur. Dan laat ik nu even zien dat je van de groen uit kan gaan, maar dat je zag dat het dan best wel heel lang donker bleef de kleur. Ik laat je nu zien dat je ook kan uitgaan van bijvoorbeeld de gele. Of straks misschien de blauwe, maar ik laat even de gele zien. En daar een beetje van die groen bij doet. Want dan heb je al snel een kou of een helderdere kleur. Kijk, nou doe ik in verhouding, heb ik er meer geel in. En dan zie je, dat doe ik hier ook nog even. Dan zie je dat hij meer mosgroen wordt. Dan doe ik hem hier nog even met wit. Nou, vind je het te geel worden, dan sleep je gewoon een beetje nog wat extra groen erin. Doe ik dat ook even met de citroengeel. Dus ik pak een beetje van de groen en die doe ik bij de geel in. Je ziet dat je een hele heldere kleur groen krijgt met het citroengeel. Doe ik er nog iets meer geel in. Dan zie je dat die steeds meer naar het grasgroen gaat. Ook hier kan je natuurlijk weer een beetje wit bij doen. En dan zie je dat je echt een beetje lemon groen krijgt. En dan zal ik nog even laten zien wat het verschil is van de geel met wit. Zie je, dan is het echt gelig. En daarnaast is het echt groenig. In dit filmpje hebben we met een standaard groen gecombineerd met de verschillende kleuren die we in huis hebben, verschillende tinten groen gemaakt.
In het eerste filmpje over groen mengen combineren we de basiskleuren geel en blauw om groen te krijgen. En brengen daar zo verschillende variaties in het groen aan.